Goejoen, een nieuwe week van Simmer in Friesland en die beginnen we onder de Reek van Ljout in Marsum. Een dorp van 1050 inwoners. En ze hebben een eigen kasteel, het Popta-slot. En die Popta die wennen eigenlijk in Ljout en die hier zien boetenverblijf. Ze is maar zien caravan. In Marsum dus. Het is echt Simmer in Marsum. Ik ga de jas al uit. Ik ga afpraten met Bert Prins, want die weet alles van dit dorp. Hier wil mij mee afpraten in een steegje. Bert, waarom in een steegje? Ja, Marsum is ontstaan op een terp. En op die terp, daar staan al je huisjes om de kerken heen. En daar ben die steegjes ontstaan. De steegjes jaren wel echt bij Marsum? Die jaren echt bij Marsum. En dat is ook de reden waarom Marsum beschermd dorpsgezicht worden is. Want dat is heel nieuwsgierig. Nou, wil eigenlijk iedereen altijd zijn kerken zien lid in de dorp. Ja. Wat maakt het dan deze kerken zo bijzonder? Ja, omdat het natuurlijk het alleroudste gebouw is van het hele dorp. En er is een hele bijzondere klok. Nou, die jest hem ik nog. En er zit hele oude vulkanische stien, de tufstien, waar het kerken eerst van gebouwd is. En later is hij uitbreid en verhegen met kleerstermoppen. En die waren bakt van klei. En dat hadden monniken uit de kleersters het uitgevonden. Maar we gaan naar de klok. We gaan naar de klok. Hier wil je wel heel zen van. Ik val zo wat in slaap. Nou, praten. Vertel. Ja, nou, net in slaap vallen. Ik ben zo blij dat wij net meer elke dag hier naar de toer rennen moeten om die klok op te winnen. Want dat is een verschrikkelijke rotwerk. Waar wordt dat nou in dan? Ja, het wordt dan automatisch, toch 2 motor's onder de vlier. Ja. En hij zet twee keer op een dag zet hij die klok stil. En dan krijgt hij een radiosignaal en dan gaat het weer aan de gang. Maar waarom moet er 2 keer op een dag stilstaan? Nou, dat gewicht dat kan precies tot de helft opwoen worden. En nou ja, dan gaat het weer naar beneden. En dan moet hij nog een keer de helft Dus in die tijd staat de tijd in Marsum letterlijk even stil? Klopt. Wat dat heerlijk. is maar 2 minuten. Dus ik dacht Marsum, Popta-slot, dat wordt ons grote sluitstuk. En dan staan we hier. Waarom? Ja, nou ja, dit is eigenlijk het belangrijkste wat Popta nalitten heeft. Want, wat is dit? Ja, een erehuis voor ongetrouwde of vrouwen. En er weer een vergaderkamer van de voogden en een partierswennertje. En er weer daar nog het washuis. Daar kon de vrouw de was van. Heer er zelf eigenlijk een vrouw? Nee, hij wie net trouwd. Daar wie ik zo riek. Dus die sammelen hier al je vrouwen? Ja. En er is nog een kamerke vrij? Zo. Ja, heeft het belang? Nou ja, dan maak ik vrijgezel hè, ja. denk ik. Ja, nee, dat kind dus net. Ah, zo. Toch nog een steekje Popta-slot. Ja. Heel mooi. Prachtig. Nou, zie je gedank. Ik ga een heel soort leerd van Marsum. Nog even één ding. We staan hier helemaal tussen de grijn. Marsum lijkt tussen de grijn. Ja. Maar had ik een haven. Hoe dan? Oh ja, dat snap ik. Ja, er is een havenwest en die het functioneert tot 1934. En nu gaan ze weer opnieuw in gebruik genomen. Oké. Nou, de haven van Marsum dus. Nou, wij onderhouden hier het havenplak en we houden het zo netjes mogelijk al hier. Wij zien ook een beetje taal op het strandje, hoe dat al verrent al hier, dat dat al hier netjes is, dat er een baldadige jeugd is. Wij houden dat al hier netjes. Prachtig. Dat ik nooit toch dat we in Marsum een leesplek krijgen. Zo. We hebben altijd een haven gewoon in Marsum, maar Fiesta Lids. En nu ontsluiting op het diepe vaarwater, ja prachtig mooi.
je zit er even op uit met de boot. Ja, mooi waar, dan kent het wel even, hè. We gaan de reis heen, hè. Ik denk jij een woord, grauw. Die komt even uit. De meesten die komen, die vinden het prachtig mooi. De lichtplaat houden ze. Het is al een nij, het is prachtig mooi. In Grauw is er dan een pensioenzoek, zoek ze. Hoe leuk is het dat we deze week gewoon bij meesken, gewoon samen meesken binnen mij. Heel bijzonder hoers. Hier bent de familie Walta, Jalmar is thuis. En die kan me grif vertellen wat het verhaal achter dit hoers is. Hey Jalmar. Goedemorgen. Wat hij hier een prachtig plakje hier. Dankjewel. Vertel, waar ben we? Massum. Dit is een huis wat gebouwd is door de regenten van het Poptaslot. Een van de regenten die het dit bouwt en nou ja. En nu zitten je hier. Precies. Is dit nog helemaal oud? Klopt, dit is origineel, dus hier hebben we nog niks van dieren. Hoe oud is het? Wie is dat? Jontje in 26. Oké. Oh, ja. En dit is... Dit is echt modern, hè? Ja, een mix. Alles is origineel eigenlijk, alleen nog we het een andere kleur doen. Wat is nou in deze kamer het oudste aspect? Is dat het plafond? Ja, zeker. Dat is helemaal origineel. Daar is niks om verloren, helemaal niks. Wat voor stijl had dit huis? Amsterdamse squal is het. Amsterdamse squal in Marsum. Helemaal. Dat is best apart, of Ja, niet? het is een kopie, zei ze. Er moet nog precies hetzelfde huis moet er nog in Nederland wezen. Maar hij is nog net echt verdiepen in de geschiedenis daarvan. De keuken. Ja, en tevens kantoor. Ah, corona. Corona, sinds maart werk ik thuis. Weer dit traditioneel Jonek al de keuken? Ze zien twee keukens. Dit wie eigenlijk eerst ik nog een kamer en hier zien de bijkeuken een keuken voor het personeel. Dus toen we het huis kochten, hadden we twee keukens. Maar de laatste bewoners zien dit steeds maar echt als gebruikte dit als keuken. In de oorlog heb je een aantal mensen onderzoeken. En pas, nou, het zie je niet veel in, ben we erachter komen, of is de vorige bewoner hier erachter komen, dat op deze zolder ik een peermees kan zitten. Echt? En als het echt gevaarlijk was, dan moesten ze hier achter. Daar gaan ze net volle ronde. Nee, klopt. Dus En het is heel diep. Ja, maar wel een mooi plakje. Ja, wel mooi plak. Want ze heeft overleefd. En dat is het belangrijkste, denk ik. Oh, wat goed. En in de orenslip kwamen beneden daar wie een dubbele kast. En daar heb ik twee mensen zitten. Het lijkt het haast wel een tjerken. Nou ja, dat klopt. Heel veel mensen denken dat het een tjerk is. Het huis is met een stijl. Maar ja, dit past echt bij de Amsterdamse squal. En vooral die ruten, dat jet er echt wel bij. En die hichten vooral. Het is echt een heel heeg hoers, hè? Zeker. En vooral in de stijl, zoals ik aan de boetenkant, het metselwerk, in het zigzag steeds maar, het visgraat, maar ik in de dakgoot is van koper, alles is van koper. Dus van die tijd wist de man wel wat te voelen. Mooi plakje hier. Zeker. Morgen ben we in Terkappelen. Maar dit wie Marsum. Met 1 S, met 2 S'en, wat je willen. Het is hier in elk geval simmer in Friesland.